In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Na de bijzondere reclame die we vandaag hebben we onder meer een gesprek met Magali van de Bund George van de VPCO over de eerste schooldag die gisteren plaatsvond. Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. Venezuela eist 1,35 miljard euro terug. De Venezolaanse regering laat weten blij te zijn met een uitspraak van de rechter in Lissabon, Portugal. Daarin is namelijk bepaald dat de financiële instelling Novo Banco ruim 1,35 miljard euro moet terugbetalen aan verschillende Venezolaanse instellingen zoals PDVSA en de Banco de Desarrollo Económico y Social. Venezuela beschouwt de uitspraak van de rechter als een overwinning van het volk en de consul van Venezuela, mevrouw Marisol Gutierrez de Almeida, verstuurde gisteren een verklaring naar de pers hierover op Curaçao. Ze is eveneens heel blij met de uitspraak. De rechter geeft minister Silvania gelijk. Het was een opvallende uitspraak gisteren van de rechtbank, ook omdat er een persbericht met de uitspraak kwam die bij sommige mensen tot wat verwarring leidde. Maar daarin wordt gesteld dat de rechter uitspraak heeft gedaan in 3 hoge beroepszaken. Die gingen tussen 3 grote Curaçaose ondernemingen en de inspecteur der belastingen. Eerder had minister Silvania van Financiën aangegeven dat aanslagen van omzetbelasting van de periode voor 2017 niet meer betaald dienden te worden. De Belastingdienst was in hoger beroep gegaan over 3 mogelijke uitzonderingsgevallen die het ministerie van Financiën had uitgebracht. De rechter heeft echter bepaald dat ook deze zogenaamde uitzonderingsgevallen niet hoeven te betalen. Dus niemand die nog een schuld had voor wat betreft de belasting, de omzetbelasting voor 2017, hoeft die nog te betalen. Kritiek in rapport op UOC. Dat is een bericht over een rapport over de Universiteit van Curaçao, de University of Curaçao. Daarin staat dat de universiteit transparenter en beter georganiseerd moet zijn. En daarmee wordt het studentenverlies hopelijk opgevangen en dat zorgt weer voor een betere financiële positie. Dat staat in het rapport te lezen, waarin ook wordt gemeld dat de inbreng vanuit de faculteiten, vanuit het personeel en vanuit de studenten, dus 3 verschillende inbrengen, onvoldoende wordt gehoord en dat zou beter moeten. Er zou dus meer samengewerkt moeten worden met de kennis die er op de universiteit is. Belastingdienst krijgt nieuw jasje. U weet het, enkele jaren geleden was er brandstichting bij de Belastingdienst aan de Regentesselaan. Dat gebouw staat al lange tijd leeg. De vorige regering wilde het afbreken en een nieuwe belastingdienst opbouwen. Maar nu is besloten om het op te knappen. De minister van Financiën, Javier Silvania, bracht gisteren een bezoek en daarin zei de directeur van de Belastingdienst, directeur Kasper, dat hij blij is met deze keuze omdat het afbreken alleen al 23 miljoen zou kosten. En die uitgave wordt nu bespaard en de Belastingdienst wordt weer mooi opgeknapt. Al dus de minister. Scholieren op de vuist. Eerste schooldag. En we zagen meteen aan het eind van de dag beelden op sociale media waarbij scholieren met elkaar op de vuist gingen. Dat gebeurde in Punda, dat gebeurde bij Johnny Frutaal Stadion. Het is natuurlijk treurig, de leerlingen mogen eerder naar huis vanwege de hitte. In de voorgaande schooljaren hebben we vaker vechtpartijen op straat gehad, maar nu midden in Punda en de politie heeft laten weten daar strenger op te willen gaan controleren. Hulzen langs de kant van de weg. Ook een opmerkelijk verhaal. Bij de kruispunt van Biesheuvel hebben verkopers verschillende kogelhulzen gevonden. De politie is gisteren gaan onderzoeken en trof er 4 aan. Nu wordt natuurlijk onderzocht hoe die hulzen daar komen en of er daadwerkelijk daar geschoten is of dat er iets anders aan de hand is. Maar het is in ieder geval een opvallende vondst. Botsing met gewonden. Gisteren bij Traiceru vond er een botsing plaats tussen 2 auto's. Daarbij vielen 3 gewonden. Moesten ook mensen naar het ziekenhuis worden gebracht. De oorzaak lijkt het niet verlenen van voorrang van de ene automobilist aan de andere. Maar je ziet de laatste tijd weer heel veel ongelukken op de openbare weg. Laten we hopen met het begin van het nieuwe schooljaar dat mensen wat meer rekening met elkaar houden. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan over naar een bijzondere boodschap.
Hallo, we gaan naar Bonaire toe. Dat is altijd leuk. We brengen Access Journaal met heel veel liefde en plezier vanaf Curaçao. Maar van 3 tot 8 september zijn we op Bonaire. Dan gaan we kijken hoe het op Bonaire gaat. We brengen het laatste nieuws van Bonaire. En natuurlijk ook alles wat er op Curaçao gebeurt, volgen we vanaf daar. Voor veel mensen interessant om te zien hoe het eraan toe gaat in Bonaire. En als er adverteerders zijn die denken van nou, daar wil ik ook wel aan bijdragen, dan kunt u naar dit mailadres een bericht sturen. U hoort de komende weken meer van ons over deze reis naar Bonaire. In ieder geval de eerste week van september. Nieuws vanuit Bonaire door Access Journaal. Blijf kijken. We hadden het er net al over, de eerste dag van het nieuwe schooljaar, die vond gisteren plaats. We spraken erover met Magali van der Bun George van de VPCO. Het was een mooie dag, zegt ze. De docenten en de leerlingen waren blij dat het schooljaar weer is begonnen. En we vroegen aan haar of er ook voldoende docenten waren gevonden om het nieuwe schooljaar te beginnen. Ja, het is ons gelukt om de formatie rond te krijgen. Dat was wel een hele grote uitdaging. We zijn ook al vroeg begonnen. Al in december, januari heeft onze wervingsadvertentie in de kranten gestaan. We hebben onderwijzend personeel aangetrokken uit Nederland. We hebben natuurlijk ook wel lokaal geworven. Maar ja, de schoolbesturen vissen natuurlijk allemaal in dezelfde vijver. Dus dat is ieder jaar weer een uitdaging. Maar het is ons gelukt om de formatie rond te krijgen. Hadden jullie ook het idee dat er veel docenten weg zijn gegaan van Curaçao om in Nederland en Bonaire te gaan werken? Jazeker, dat merken wij zeker. Ik denk dat wij een stuk of tussen de 15 en 20 onderwijzers hebben die zijn verhuisd naar Nederland of Bonaire. Zo. En er zijn ook onderwijzers die gestopt zijn met het onderwijs. Dus dat is zeker een trend die wij ook zien. Gelukkig is het ons ook gelukt om nieuwe docenten aan te trekken uit Nederland en lokaal. Dus het is ons wel gelukt om de plaatsjes op te vullen. Maar het is een hele grote uitdaging. En dat is ook iets waar aan gewerkt moet worden, denk ik. Ik bedoel, het is ook een waarschuwing. Nu is het gelukt, maar als het zo door blijft gaan, dan kan het in de toekomst voor meer problemen zorgen wellicht. Jazeker, en ten meer omdat het natuurlijk in Nederland ook een schaarste is voor onderwijzers. En ja, de arbeidsvoorwaarden in Bonaire en Nederland zijn zoveel malen beter dan hier. En ook de arbeidsomstandigheden, als we het hebben over de hitte. Dit is niet alleen voor de leerlingen vervelend, maar natuurlijk ook voor de onderwijzers. En ja, alle problemen waar we eigenlijk al jarenlang aandacht voor vragen, die bestaan eigenlijk nog steeds. Dus het is best een uitdaging om het zo. Dus we hopen dat er voor het komende schooljaar gewoon echt structurele oplossingen gaan komen voor verschillende van de problemen binnen het onderwijs. En dan de hitte. Volgens de minister van Onderwijs mogen de scholen eerder sluiten. We vroegen aan Magali van der Bun George wat haar reactie daarop is. Kijk, weet je, het zijn iedere keer korte termijn oplossingen, maar die natuurlijk impact hebben. En ja, daar staan mensen niet altijd bij stil. Maar iedere keer als je een school vroeger sluit, dan verlies je effectieve lestijd. Ja. En we hebben eigenlijk al lestijd tekort binnen het onderwijs. En we hebben al achterstanden binnen het onderwijs. Dus eigenlijk wil je als schoolorganisatie gewoon alle lestijd gewoon goed benutten. Aan de andere kant geldt ook dat het weinig zin heeft als het zo heet is. Want dan leren de leerlingen ook moeilijker. Dus wat wij denken is dat er gewoon structurele oplossingen moeten komen. Bijvoorbeeld het gesprek aangaan met Aqualectra dat er voor het onderwijs een speciaal tarief wordt gehanteerd. Waarom is dat nog niet zo? Waarom moeten scholen het volle tarief betalen bij Aqualectra? Ja, die paar scholen die zonnepanelen hebben, dat zal niet op een korte termijn oplossing zijn. Want voor veel scholen betekent het ook dat de daken dan gerepareerd of verbeterd moeten worden. Dat gaat heel veel investering kosten. Er zullen toch echt structurele oplossingen moeten komen. Maar daarvoor moet er eerst gewoon op nationaal niveau erkend worden dat het een probleem is. Ja. En dat het echt een probleem is dat aandacht behoeft. En dat niet zomaar door schoolbesturen kan worden opgelost zonder dat er op landelijk niveau bijvoorbeeld meer subsidie komt voor Aqualectra vorig jaar bijvoorbeeld. Zijn de tarieven weer omhoog gegaan, het minimumloon is omhoog gegaan, maar vooralsnog hebben we geen aanpassing gehad van de bekostiging, om er een voorbeeld te noemen. Ja. Dus het zijn echt structurele problemen en er moet aandacht voor komen.
Volgens haar moeten de kinderen altijd op de eerste plaats komen. Dat gebeurt niet altijd en als ze daar kritiek op levert, wordt dat niet altijd in dank afgenomen. Maar Van der Bunt George is van mening dat er meer moet worden geïnvesteerd in het onderwijs. De VPCO had eerder deze week een startconferentie voor de docenten en daarin stonden de docenten centraal, want dat is volgens haar een hele belangrijke speler in het onderwijsveld. We hebben een hele mooie startconferentie gehad waar we echt onze onderwijzers en onze medewerkers in het licht hebben gezet, letterlijk. Dus dat was het thema. Dus eens een keer niet het onderwijs en de leerling, maar gewoon echt de medewerkers gewoon centraal. Want zij zijn gewoon heel erg belangrijk en wij hebben goede mensen, weet je. En daar zijn we dankbaar voor. Dus er is een heleboel mis in het onderwijs, maar wat we wel hebben zijn goede mensen. En dankzij ook de ouders van de VPCO die een contributiebijdrage leveren, hebben we toch weer heel wat voor elkaar kunnen krijgen, ook voor het komende schooljaar. Dus we zijn eigenlijk vooral ook dankbaar. En dan gaan we naar een heel ander onderwerp. We gaan naar Bonaire toe. Daar moet het taboe op borstvoeding worden doorbroken. Dat schrijft Caribisch Netwerk. Volgens borstvoedingsspecialist Marielle Olaya Romero zou borstvoeding veel meer de norm moeten zijn. En nu zijn er toch heel veel oorzaken voor dat mensen het niet willen geven. Dat is niet altijd wenselijk qua gezondheid, maar ook voor de band tussen moeder en kind. De Caribisch Netwerk, Mariet Severijnse, maakte erover de volgende video. Ik zie dat er een taboe is op Bonaire en dat gaat om borstvoeding geven. Wat ik bijvoorbeeld in mijn omgeving hoor is dat ze vaak de vraag krijgen: hey, hoe lang ga je dan nog borstvoeding geven? Of geef je nu nog steeds borstvoeding? En ook dat hun werkgevers eigenlijk niet op de hoogte zijn van wat ze moeten bieden, wat ze moeten voorzien. Het gaat bijvoorbeeld om een kamer waar ze privé en schoon kunnen kolven, hun melk kunnen bewaren. Dat lukt niet elke werkgever om te bieden. Terwijl daar heb je wel recht op. En als dat er niet is, dat je naar huis mag. Después de 3 lunas, hopi ende no que sigue, pasó nada en começar atrás. Anto si prometo 3 lunas, não supply manepa tiki e ori na nota vai pedir dança. Passou na mané beetje me tem começar trabalho, me pode com um bleke doen na eu. Vandaag heb ik het event om Werelds Borstvoedingsweek te vieren en om het openbaar voeden te normaliseren. Ik denk dat er nog genoeg moeders zijn die zich toch een drempel voelen om te voeden waar en wanneer ze willen. Ik wil dat vrouwen op Bonaire hier ook weten wat hun rechten zijn. En als het niet lukt, dat ze om hulp vragen, want die hulp is er. Denk je dat het ook misschien ermee te maken heeft dat werkgevers geen ruimte bieden? Ja, também. Passou para prome a minota que recolheu na Bonaire estava echt pomp para dona eu leite. Tá a worko ela bij ding mane gemeente en zo kunnen agree. Culturen de meeste ten ruimte passie en orisi na commissar. Vrouwen kunnen niet in hun eentje borstvoeding geven. Daarvoor is de steun van de community nodig, de partner, het werk, iedereen. Dus laten we met z'n allen borstvoeding steunen. Wereldwijd wordt er deze maand aandacht besteed aan borstvoeding, dus ook op Bonaire. Dit was Extra Journaal. Als u ons via Facebook volgt, volg ons. Druk op de knop. Volgt u ons via YouTube, abonneer u dan op ons. Dit was Extra Journaal voor deze week. We wensen u een heel fijn weekend. Maandag zijn we weer terug en we hopen u dan weer te zien. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.